Oh, we staan hier voor het gehandicaptenopvang en we hebben het interview afgenomen, maar de vrouwen liever niet dat we kunnen filmen, dus daar hebben we ons niks aan gehouden. Maar we kunnen wel de voorkant van het verblijf, dagverblijf laten zien. We kunnen zoeken en we gaan kijken of de wc's er goed voor gehandicapten zijn. We zien hier een mannen-wc en een vrouwen-wc, maar geen gehandicapten-wc. Moet je nou naar de wc kunnen? Hier past niet. Voor een rolstoel. Hier past niet een rolstoel. Dat is een Kijk, dit is nou weer handig voor invaliden. We gaan even kijken of de spinautomaat wat er genoeg is voor de invaliden. Kijk, daar zit een rolstoel. Kijk maar. Je ziet hier. Je kan het niet zien. Dus dit is nou niet echt handig. Hoe gaat het zo met het verstandelijk gehandicapten? Heel goed. Als ze bij de kassa afrekenen, dan hebben ze moeten ze een voorkeur van onszelf krijgen. Meestal vragen we dan ook aan de klant. En dan in de meeste gevallen is het een ja natuurlijk, dat we die mensen een voorkeurbehandeling geven. Okay. Dus maar doe het even naar achter te doen. Die staat ook op de camera hoor. Aisha, heb ik een momentje? Ja, volgende vraag. Nou, we komen hier vaak verstandelijke gehandicapten. Nee. Nee, niet echt. Maar meestal als ze komen, dan zijn ze in een, hebben ze zo'n begeleider bij zich, dacht ik. Maar dan zitten ze ook in zo'n rolstoel. En ja, meestal staan ze vlak voor de deur. Binnen komen ze niet. En als ze moeten afrekenen, zijn ze gelijk bij de kassa. Oké. Volgende vraag. En als de mensen hun maat niet weten, hoe gaan die dan? En dan begeleiden we gewoon persoonlijk. En dan kijken we, schatten we zo'n beetje in van hoe of wat. Meestal vragen we ze van welke kledingmaat ze hebben. En dan zeggen ze 42, 44. Ja, dan is het weer voor ons een maatje natuurlijk. En als we kijken, dan hebben we liever van neem een maatje voor zekerheid. Oké, nou hartstikke bedankt. Alsjeblieft. Nou en wat is er? Ja! Je filmt nog? Oh,